Op dit grote kerkhof bij Margraten in Zuid-Limburg rusten de stoffelijke resten van 20.000 Amerikaanse soldaten die hun leven gaven in de strijd voor vrijheid en democratie. Al deze graven zijn door Limburgse families geadopteerd. Op Memorial Day worden de gevallenen herdacht. Er worden kransen gelegd door generaal McNarney namens het Amerikaanse leger en door prins Bernhard uit naam van Nederland.